Kan je dan die lucht in doen? Laat het makkelijk maken. Ik wil die die spanning om die te houden. Help! Roepiger rijden. Hij moet wel gaan draaien. Ja, ik zie het goed schikken omhoog en links. Ja, dat is ja, dat is helemaal. Ik heb nog wel uitgereden. Hij draait niet. Gaat eruit om niet? Ik heb er zo vreselijk op in laten liggen. Ja, nou vaak. Ja, wel een kaartje mooi wat er weg. Paardje moet er zo gereed gaan, ja, denk zo. Ja, hè? Hij draait.